Kijk, hier zit er allemaal honing in. Hij weet een beetje hier opzij staan, kom maar hier staan. Dus dit is een honingkamer, deze kleine. En dit is een broedkamer. En dit is ook een broedkamer. Het is een hoge, kleine. Omdat er zoveel honing in komt, maak je die kleine, zijn die kleiner, omdat ze anders roeizwaar zijn. En dit is allemaal al verzegelde honing, zeg maar. Mooi. Zie je, brengen ze allemaal honing in. Jeetje, mooi. Dit is allemaal honing zit hierin. Zoals je zo, hier doe je het zo. Doe maar met je vinger. Doe maar, ertussen gewoon. Dat is pas verse honing. Hè? Dat is hartstikke mooi. Deze is zo zwaar. Die zit helemaal vol. Er zit allemaal honing hier, zie je? Mooi. En wat die bijen nu doen, zie je, ze zitten allemaal stil. Ze zijn helemaal vol aan het zuigen met honing. Jeetje. Maar je kan hier, als je wil, als je durft. Gewoon ertussen kan je nog wat honing pikken. Mooi wel. Wat ik nu doe is, ik zet er nog één kist op. Een kast. Hier een kast. En dan ga je zien dat ze volgende week, nou dat ga je niet zien, maar volgende week zit dit ook gewoon. Lekker hoor. Lekker. Dus hier weer honing in maken. En zo bouw je alles, zo bouw je de ramen steeds uit. Moet je kijken hoeveel honing hier ook uitgedrukt is. Lekker hè? Die bijen zijn tam. Die bijen die worden gefokt om zo lief mogelijk te zijn. Kijk hier.
mooiste is natuurlijk dat je hele tamme bijen hebt. En dat de bijen niks doen terwijl je de kast open doet. Je wil niet dat de bijen jou aanvallen, toch? Ja. Dus die bijen worden gefokt om ze maken zo lief mogelijke bijen. Dus nog een kast, hè? Ja. Daar ga ik ook eentje op zetten. Maar ik heb van die kast, daar heb ik de helft van het volk uitgehaald. En die heb ik hierin gedaan. En als dat volk dan, was niet hier, maar als dat volk dan weet dat ze geen koningin hebben, dan gaan ze een nieuwe koningin maken. Oh. Van de eitjes die erin zitten. Kijk, dat is een wesp. Deze is nou niet zo ontwikkeld. Het is een nieuw volk, zeg maar er zit wel een koningin in en ze leggen wel eitjes. Dus als dan de dracht er is, kan het ook heel hard gaan. Hier komen de bijen naar binnen. Ja, ze zijn nu rustig hoor, want ze vliegen normaal veel harder. Ah ja? Ik ben er zo straks al bij geweest. Maar je moet niet denken dat als je nou straks in Curaçao een bijenkast zit, moet je niet het risico lopen om zo dicht er naartoe te lopen. Want dat kunnen best wel eens boze bijen zijn. Dit Ja. zijn hele lieve bijen, omdat daar wordt op gefokt. Maar Is het zijn tam? Nou, ze zijn lief. Nou, Ze zijn niet ja. tam, ze zijn lief. Maar het kan best wel zijn dat als je een ander volk hebt, dat er best wel veel agressievere bijen tussen zitten. Oké. Dus ik probeer alleen maar te zeggen dat als je ergens een keer kasten ziet staan, moet je niet altijd zomaar naartoe lopen. Ja. Want het kan best wel zijn dat bijen heel boos zijn hoor. Oké. Dit is een zuivere koningin, dus die is een bepaald ras, die is raszuiver. Die is al één stapje verder. Maar als je nog een stapje verder gaat, dus dat ze niet meer raszuiver zijn, dan worden ze steeds bozer. Dan krijg je steeds bozere...